Hij werkt weer. Wie werkt er weer? Wel, je weet wel, mijn dappere krijger. Een dappere krijger? Je weet wel, mijn dappere krijger, hij staat weer recht. Wacht, heb je het wel over dezelfde? Klein duimpje? Sorry, hè, dat is niet goed voor hunzelf vertellen. Is het mogelijk van nog even die positie te houden voor mij? Ja, ik denk het wel. Allee, waar wacht je nog op? Kom eens naar huis en rap hè. Ja, ik kom. Ik bedoel, ik kom naar u. Roberto! Het gevoel. Het geld het is het gevoel dat je dus nooit meer voor iemand moet praten. Snap je? Het gevoel, het eten, altijd naar luisteren. Ja, sorry. Een cola. Roberto! Nog zo eentje voor het kaartje. Kan ons een brutje vinden? Ja, dat is een brutje, ja. En wat mag het voor wanneer zijn? Ja, kipijl, pisselborst, Nee. de diva, begint het wat te lopen? Ja, eigenlijk wel. Alright. Fantastisch, proficiat. Het gevoel van een begin. Dat is het gevoel dat jij nooit zult hebben. Alsjeblieft. Van 50 euro alsjeblieft. Wat? 50 euro voor zo'n glasje? Als ik gelukkig zou verkleden, hè. Deur. Mijn plek. Ja. Als jij niet weet, zijn dus oprotten. Aha. Kijk mama, zo'n hand. Het opzettelijk wekken van onjuiste voorstellingen. Het opzettelijk wekken van onjuiste voorstellingen, 6 letters. Bedruk. Het bloed stroomt eindelijk terug waar het stromen moet. Oh baby, als je wilt nemen, mag ik even passen. En terwijl de ene genoten van de hoogtepunten in hun relatie had, probeerde de andere zich te verzetten tegen de dieptepunten.